Schrijf is klaar! Ja, nee, Jans. Oh nee, nee, nee. Tijd klaar! Henk klaar! Doe nou! Ja, hé! Nog zeg. Als ik jou daar dan ga ik ruiken, hè? Geen probleem. Mooi. Was je gisteren naar de dierenzorg geweest, Lian? Dat kan ook nog, Jenny. Kan ook, ja. Maakt mij niet uit. Als jij dat fijn vindt, dan. Maar je moet met 2 honden. Ja, ik vind het wel jammer eigenlijk. Oh, toch? Ja, is goed. Vast kan houden, hè? Welke nummer ben je? Ja. Laatste? Ja, nee, maar ik ga niet mee gewonnen. De 4e weet toch? Of niet? Eerst de vierde. Ja, ja, oké. Dan moet ik dus daar ergens staan. Komt goed. Kijk maar wat dadelijk. Dit is allemaal Daar staat er weer. Mag ik kan dan daar bij de schuttingen staan? Nee, 4 kan ik ook maar eerst eens meenemen naar daar. Maar daar finish toch de derde dag. Wacht, de 2 finished en 3 starten. Dus je moet wachten tot dat 2 en 3 voorbij zijn. Ja, hoezo? Dus houdt hij dan tot daar vast. Netjes.